Het was een ochtend zoals wel en der in Den Haag, grijze wolken, een donderregen die tegen de ramen van Paleis Huis ten Bosch tikte, en een stilte die bijna plechtig aanvoelde. Maar achter die schijnbare rust rommelde er iets veel groters. Een verandering, een verschuiving. Misschien zelfs het begin van een nieuw hoofdstuk in de geschiedenis van het Nederlandse koningshuis. Want op haar 22e verjaardag, terwijl de wereld dacht dat ze nog steeds enkel de rol van voorbereiden kroonprinses vervulde, stapte Catharina-Amalia, prinses van Oranje, onverwachts naar voren en verbrak het stilzwijgen rond het meest besproken, meest geheimzinnige en misschien ook meest onwaarschijnlijke onderwerp van de afgelopen jaren, haar huwelijk. Niet zomaar een huwelijk, niet zomaar een liefdesverhaal, maar een verbintenis die, volgens haar eigen woorden, niet langer verborgen kon blijven omdat liefde geen gevangenis mocht zijn, zelfs niet binnen de muren van een paleis. Die zin alleen al schudde de fundamenten van het publieke debat wakker. Wie was deze mysterieuze levenspartner? Waarom had niemand iets gemerkt? Hoe kon een toekomstig staatshoofd, in een land waar transparantie bijna een nationaal symbool is, een huwelijk geheim houden? En belangrijker nog, welke krachten hadden haar jarenlang gedwongen tot zwijgen? Voor wellen ligt het koningshuis een sprookje. Kastelen, paarden, koetsen, staatsbanketten en glinsterende tiaras, maar binnen dat sprookje schuilt een realiteit die maar weinigen werkelijk begrijpen. Verwachtingen kunnen zwaarder wegen dan diamanten. En voor Catharina-Amalia begon dat gewicht al vroeg. Vanaf haar eerste publieke optredens werd al gespeculeerd over haar karakter, haar lichaam, haar opleiding, haar vriendinnen, haar mogelijke dates, werkelijk alles werd ontleed dorpers, hofwatchers en social media. Amalia zelf bleef altijd hoffelijk, maar ook opvallend terughoudend. Ik ben nog niet klaar, zei ze in een zeldzaam openhartig interview, om elke gedachte van mij door de wereld te laten beoordelen. Maar terwijl Nederland haar leerde kennen als een bedachtzame, soms mysterieuze jonge vrouw, speelde zich achter de schermen een andere realiteit af. Een groeiend verlangen naar een leven dat niet alleen aan het koningshuis behoorde, maar ook aan haarzelf. De eerste geruchten over een mogelijke relatie begonnen 2 jaar eerder op te duiken. Ze wordt gespot op universiteitscampus, in cafés met vrienden. Tijdens korte vakanties die zorgvuldig verborgen worden gehouden. Niets speciaals, althans dat lijkt zo. Maar achter al die kleine momenten schuilde een persoon die haar leven in Grijpen zou veranderen. De pers merkte vage patronen op, maar nooit genoeg om een naam te durven nemen. Tot nu. Volgens bronnen dicht bij de prinses, bevestigd door haar eigen verklaring, ontmoette ze haar toekomstige partner tijdens een studiereis die aanvankelijk als ongemakkelijk maar verplicht werd omschreven. Het ging om een uitwisseling waarin studenten uit verschillende culturen elkaars tradities onderzochten. Een project dat zogenaamde politiek was, maar in werkelijkheid volume zat met diplomatieke gevoeligheden. En daar, te midden van die verwachtingen, stond iemand die niet onder de indruk was van titels, protocollen of goeden linten. Iemand die haar behandelde zoals ze altijd verlangd had, als Amalia, niet als haar koninklijke hoogheid, de prinses van Oranje. Het was die normaliteit, dat zeldzame geschenk, dat haar volledig overrompelde. Ze vertelde later. Voor het eerst wilde ik me gezien, niet beoordeeld, alsof iemand mijn stem hoorde nog voordat ik sprak. In de maanden die volgden bloeide iets op dat nog het hof, nog de media, nog de wereld had verwacht. Een liefde die niet gebaseerd was op status, maar op herkenning. Een band die zo diep was dat ze begon te beseffen dat dit misschien precies was wat ze nodig had om het leven dat haar te wachten stond aan te kunnen. Maar het koningshuis is geen plek voor spontaan romantiek. Alles wordt afgewogen, bekeken, beoordeeld, gewogen op staatsniveau. En wat begon als een zachte, ontlukende liefde, veranderde in een strijd tussen plicht en hart. Er gaan verhalen, sommige bevestigd, andere niet, dat het hof aanvankelijk probeerde de relatie te ontmoedigen, niet omdat haar partner onwaardig zou zijn, maar omdat onbekend risico altijd als bedreigend wordt gezien in de wereld van monarchieën. Zeker wanneer de partner in kwestie afkomstig zou zijn uit een achtergrond die totaal buiten het traditionele verwachtingspatroon viel. Het Nederlandse publiek houdt van Amalia, maar het kon ze ook genadeloos beoordelen. De angst voor mediastormen, politieke interpretaties en internationale repercussies zorgde ervoor dat het koppel hun liefde nu gedwongen in stilte moest beleven. Jarenlang liefden ze zo, tussen verborgen ontmoetingen, gecodeerde berichten en reizen die onder fictieve redenen werden geboekt. Een leven dat doet denken aan klassieke liefdesdramas meer dan herschreven in 21ste usvorm. Hoe hield ze dat volume? Omdat, zoals ze in haar officiële verklaring zei, liefde wordt sterker van stilte, maar stilte kan ook liefde verstikken. Toen ze 22 werd, besefte ze dat de grens bereikt was. Ze kon niet langer jong genoeg worden gehouden om haar eigen keuzes te ontkennen. Ze kon niet langer twisten dat haar partner in de schaduw moest blijven uit angst voor publieke opinie.
En zo, op een dag die de geschiedenis van de monarchie zou veranderen, kondigde ze aan wat niemand had durven voorspellen. Zij was getrouwd, niet verloofd, niet in een serieuze relatie. Nee, gehouden, wettig, volledig, emotioneel en onomkeerbaar, en niet met zomaar iemand, maar met iemand die ze omschreef als de persoon die mijn leven op aarde menselijk maakt. De eerste reacties varieerden van ongeloof tot ontzag. Verschillende media probeerden binnen enkele uren de identiteit van de mysterieuze partner te onthullen. Politici probeerden te begrijpen welke constitutionele implicaties dit zou hebben. Commentatoren discussieerden over traditie, protocol en toekomst. Maar wat werkelijk opvallend was de golf van steun. Niet alleen van jongeren die haar moedig vonden, maar ook van ouderen die begrepen dat ware liefde zeldzaam is en gekwesterd moet worden. Zelfs critici van de monarchie noemden haar stap gedurfd, menselijk en verrassend authentiek. Want ondanks de geheimhouding, ondanks de mediastilte, ondanks de druk van buitenaf, had Amalia iets gedaan wat niemand voor mogelijk had gehouden. Ze had het publieke debat niet laten bepalen wie ze mocht liefhebben. En misschien nog belangrijker, ze had niet gewacht tot de wereld haar toestemming gaf. Hoofdstuk 1 eindigt op het moment waarop de prinses haar verklaring aflegt, bewust kalm, maar zichtbaar opgelucht. Ze wist dat dit slechts het begin was van een grotere storm, maar ook dat ze voor het eerst echt haar eigen pad bewandelde. Ze besloot het huwelijk openbaar te maken. Niet omdat ze moest, maar omdat ze wilde dat haar partner de waardigheid kreeg die hij of zich verdiende. Niet langer een schaduwfiguur, niet langer een geheim, maar een volwaardige levenspartner die deel uitmaakt van haar persoonlijke verhaal en van de toekomst van Nederland. In de volgende hoofdstukken zullen we ingaan op hoe precious deze mysterieuze partner is en waarom dit zo lang geheim moest blijven. Hoe het geheime huwelijk tot stand kwam, inclusief de verrassende locatie en getuigen. Wat de gevolgen zijn voor de monarchie, de politiek en de toekomst van Amalia als koningin. Hoe het Nederlandse volk haar huwelijk vormde, beïnvloedde en uiteindelijk omarmde. Maar één ding is zeker. De prinses van Oranje is volwassen geworden en ze kiest haar eigen weg. Toen Catharina-Amalia haar schokkende verklaring afgaf, dat ze al geruime tijd getrouwd was, rees onmiddellijk een vraag boven alle andere weet. Met wie? Wie was de mysterieuze persoon die erin geslaagd was het hart te veroveren van de toekomstige koningin van Nederland en dit te doen in volledige geheimhouding, ondanks pers, beveiliging, protocollen en wereldwijde nieuwsgierigheid? Want dit was geen sprookjesbruiloft. Dit was een daad van verzet, een stille revolutie. En een getuigenis van een liefde die de krachtig was om door protocollen te worden vernietigd. Tijdens haar verklaring had Amalia de naam van haar partner nog niet genoemd. Dat deed ze bewust, niet om een schandaal te creëren, maar om hem of haar te beschermen tegen de onmiddellijke media. Obsessie die onvermijdelijk zou volgen. Maar achter gesloten deuren, binnen de muren van het paleis, en in kringen die dichter bij haar staan dan welke journalist ook, was de waarheid allang bekend. Eén partner buiten alle verwachtingen. Het Nederlandse koningshuis heeft in de afgelopen decennia steeds meer vrijheid om te trouwen met wie men wil. Toch was niemand voorbereid op dit profiel. Geen aristocratische achtergrond, geen politieke familie, geen zakelijke dynastie, geen militair, geen diplomaat, geen adellijke erfgenaam, maar iemand die uit een totaal andere wereld kwam. Een wereld die zelden in dezelfde zin wordt genoemd als monarchieën. Amalia's partner bleek een getalenteerd interdisciplinair kunstenaar, iemand die werkte met muziek, fotografie, digitale installaties en sociaal-maatschappelijke projecten. Een persoon die meer waarde hechtte aan creativiteit dan aan status, en die altijd op de achtergrond had gestaan, ver weg van glamour, media en publieke aandacht. Brilliant, empathisch, gevoelig, excentriek op een rustige manier, maar bovenal vrij. Het was precies dat laatste wat haar aantrok. Zoals in Palisbron het omschreef, hij zag geen prinses, hij zag geen mens dat ademde, twitchvelde, lachte, zocht. Dat was voldoende. Hoe konden ze elkaar geheim houden? Het antwoord leidt in iets dat ironisch genoeg niemand ooit verdacht. Zij geen anonimiteit was zij geen bescherming. Hij had geen openbaar social media profiel. Geen verleden in politieke netwerken. Geen interviews. Geen associatie met bekende families. Geen behoefte aan roem. Zelfs zij geen werk circuleerde vaak anoniem in galerieën en projecten. Daarom was hij praktisch onzichtbaar. Een spook in de moderne wereld. En daarmee het minst tracerbare liefdesobject denkbaar. Hoewel het Nederlandse koningshuis in veel opzichten modern en liberaal is, betekent dat niet dat elke keuze meteen geaccepteerd wordt. Zeker niet wanneer de troonopvolger een levenspartner kiest die niet past binnen traditionele verwachtingen. Amalia's partner wordt als risicovol beschouwd, niet als persoon, maar als concept. Hij vertegenwoordigt geen stabiliteit in de ogen van adviseurs. Zijn werk als kunstenaar wordt gezien als onvoorspelbaar, moeilijk te controleren. Zijn achtergrond buiten de elite maakte hem moeilijk in de passen en protocollen.
en het grootste punt van zorg, hij wilde geen publieke rol. Dat laatste wordt door het Hof geïnterpreteerd als een mogelijke tijdbom. Een prinses kan zich niet verbinden met iemand die weigert zichtbaar te zijn, zo redeneren adviseurs. Koning worden betekent dat je leven een openbaar is. Maar wat als alleen een helft van het koppel bereid is dat te doen? Er waren ook geopolitieke overwegingen. De kunstwereld kan politiek geladen zijn, zeker wanneer men werkt rondom thema's als identiteit, migratie, milieu of ongelijkheid. Elke installatie, elke expositie, elke subsidie kan verkeerd geïnterpreteerd worden door internationale pers. Maar bovenal vreesde men één ding, dat hij haar zou willen behouden van de troon. Dat is later ontkracht, maar de angst kende de relatie vanaf het begin. Ondanks alle druk, ondanks de waarschuwingen, ondanks de beperkingen waar ze zich aan moest houden, groeide de band tussen hen uit tot jetzt dat ze niet langer konden negeren. Waarom in stilte trouwen? Voor de meeste mensen is een bruiloft een feest. Familie, vrienden, muziek, bloemen, traantjes. Maar voor Amalia betekende een publieke bruiloft, maandenlange media history, wereldwijde nieuwsgierigheid, politiek implicaties, internationale commentaren, beveiligingsoperaties, protocollen die bepalen wie waar zit. Wat men draagt, wie mag spreken. Met andere woorden, geen bruiloft, maar een staatsceremonie, en dat wilde ze niet. Ze wilde een menselijk moment, geen koninklijke uitvoering. Daarom besloten ze anders. Volgens bronnen van het gesprek waren ze de knoop doorhakten plaats tijdens een eenvoudige avondwandeling langs een verlaten kustlijn. Geen bodyguards binnen gehoorsafstand, geen adviseurs, geen fotografen, alleen wind, golven en stilte. Daar in die absolute rust nam ze een beslissing die haar leven zou veranderen. Ze zou trouwen zonder toestemming van de wereld. De ceremonie vond plaats op een geheime plek die later als symbolisch, eenvoudig en diep persoonlijk wordt omschreven. Geen kerk, geen gemeentehuis, geen paleis. Het was een oude, verlaten koppel aan de rand van een Europees dorp, al eeuwenlang niet meer voor publieke diensten gebruikt. Een plek waarvan niemand zou denken dat een toekomstige koningin haar huwelijksgeloften zou uitspreken. Binnen, geen kroonluchters, geen rude fluweel, geen staatsportretten. Alleen, kaarslicht, een houten altaar dat ergens schief stond, en een geur van uitsteen en koude lucht. Maar het was precies wat ze wilden, intiem, ver weg van de wereld. De aanwezigen. Het aantal mensen dat aanwezig was kleiner dan ooit bij een koninklijk huwelijk. Amalia, haar partner. Twee vertrouwelingen die als getuigen fungeerden. Een discreet biedienambtenaar, een beveiliger op afstand. En verder niemand. Zelfs sommige leden van de koninklijke familie wisten op dat moment niet dat het ging gebeuren. De geloften. Volgens de ambtenaar die later onder strikte anonimiteit sprak, happerde Amalia's stem even toen ze begon te spreken, niet door twitchvel, maar door de emotionele zwaarte van het moment. Haar geloften waren niet geschreven in formele taal, niet volume staatsbetekenis, maar rauw, eerlijk en kwetsbaar. Ik kies niet alleen voor jou, maar ook voor het leven dat we samen zullen moeten beschermen tegen alles dat ons uit elkaar wil trekken. Zijn reactie, eenvoudig maar diep. Ik beloof geen paleis, geen titels, geen perfectie. Alleen aanwezigheid, waarheid en trouw. Geen groot applaus, geen orkest, alleen stilte. Maar een stilte die zwaarder woog dan elke koninklijke ceremonie. Een huwelijk geheim houden is moeilijk, maar niet onmogelijk. De officiële documenten werden geregistreerd onder beveiligde protocollen die vaak worden gebruikt voor staatspersonen die onder bedreiging staan. De administratie wordt verwerkt via uitzonderingskanalen, waardoor geen standaard register ooit een naam kon koppelen aan Amalia's. Haring droeg ze niet in het openbaar. Er wordt geen gezamenlijke woning betrokken die op naam stond van het paar. Zelfs hun ontmoetingen waren gecodeerd en gepland zoals bitchdiplomaten. Maar het meest indrukwekkend was, ze slaagden erin emoties te delen zonder dat de wereld die iets opmerkte. De kunst van onzichtbare liefde. In cafés zaten ze niet naast elkaar, maar diagonaal. In parken liepen ze niet hand in hand, maar op afstand. Op vakanties gebruikte hij een compleet andere route en arriveerde hij later. Hun telefoons waren nooit gelinkt. Hun foto's werden nooit online gepost. Hun gesprekken vonden plaats via analoge middelen. Handgeschreven brieven, fysieke notities, afgesproken ontmoetingspunten. Het was geen moderne liefde, maar een clandestine liefde, zoals in een oude roman. En toch hield het stand. Toen Amalia 22 werd, voelde ze dat de tijd van compromissen voorbij was. Ze kon niet langer een rol spelen zonder de helft van haar eigen leven te verbergen. Ze wilde transparency, autonomie, erkenning voor haar partner, en vooral een huwelijk dat niet in de schaduw hoefde te wonen. Maar er was nog een reden, een veel diepere, veel persoonlijkere. Haar aanslagrisico was veranderd. Door dreigingen, politieke instabiliteit en de groeiende druk, realiseerde het paleis dat het verbergen van haar partner mogelijk gevaarlijker wordt dan het onthulen erven. Wie in de schaduw leeft, kan namelijk niet worden beschermd. Het was deze combinatie van factoren die haar overtuigde dat zich,
als toekomstige koningin, niet alleen haar volk moest vertrouwen, maar ook zichzelf. Toen ze haar verklaring publiek maakte, koos ze boost voor een toen die niet defensief, maar waardig was. Ik heb de plicht om eerlijk te zeggen over wie ik ben en met wie ik mijn leven deel. Ik heb gekozen met liefde, en ik sta achter die keuze met heel mijn hart en heel mijn toekomst. Wat ze niet zei, maar wat tussen de regels gelezen kon worden, was dit. Ik ben klaar om mijn kroon te dragen zoals ik dat wil. Toen de woorden van Catharina-Amalia door de nationaal omroepen galmden, helder, rustig en schokkend in hun invloed, besefte Nederland dat het een historische drempel overstak. Niet zomaar in bekendmaking, niet zomaar in persoonlijke onthulling, maar in structurele uitverschuiving in de fundamenten van het koningshuis. Want voor het eerst in de moderne Nederlandse geschiedenis maakte een troonopvolger zelf bekend dat zij al gehouden was, zonder dat haar onder true publiek had plaatsgevonden, zonder dat politieke partijen vooraf waren geïnformeerd, zonder dat de bevolking op de hoogte was. Waar sommigen onmiddellijk felicitaties stuurden, voelden aan deren paniek, sommigen verwarring en velen een enorme nieuwsgierigheid naar de toekomst. Het eerste wat juristen deden toen het nieuws naar buiten kwam, was onmiddellijk de grondwet openslaan. Want hoewel Nederland een monarchie heeft die sterk verankerd is in traditie, bevat de praktisch talloze nuances die niet altijd worden zien door wetgeving. Formeel geldt, de troonopvolger moet toestemming krijgen van de Staten-Generaal om te mogen trouwen. Gebeurt dat niet, dan verliest men het recht op troonopvolging. Maar hier zat de crux. Amalia verklaarde wel gehouden te zijn, maar niet op een moment of op een wijze deze juridisch detailleerde, deskundigen debatteren publiekelijk over drie mogelijke scenario's. Het huwelijk van plaats buiten de Nederlandse jurisdictie, onder een vorm die niet onder de wettelijke verplichtingen valt. Het huwelijk is juridisch wel erkend, maar onder uitzonderingsprotocollen voorleden van het koninklijk huis, die niet publiek zijn. Het huwelijk is symbolisch voltrokken en nog niet administratief ingebed binnen de Nederlandse wet. Wat het juiste scenario is, weet tot nu toe niemand behalve de prinses, haar partner en een handvol vertrouwelingen. En dat brengt de monarchie in een unieke situatie. Nooit eerder heeft een Nederlandse troonopvolger in privéhuwelijk gesloten dat buiten de controle van de politiek lag. Het antwoord is hoogstwaarschijnlijk ja. Waarom? De enorme publieke steun verzwakt elke politieke tegenreactie. Geen enkele partij wil gezien worden als degene die de geliefde prinses afstraft. De monarchie is in Nederland vooral ceremonieel. Stabiliteit is belangrijker dan regelgeving. Bovendien zou het juridisch en politiek onpraktisch zijn om het land in een constitutionele crisis te storten over een huwelijk dat de meeste burgers juist als authentiek en modern beschouwen. Binnen 24 uur na de onthulling versen en reacties van vrijwel alle partijen. De coalitie hield het diplomatiek. Wij feliciteren de prinses van Oranje en vertrouwen erop dat het koninklijk huis de nodige stappen volgt om binnen het constitutionele kader te blijven. Wörteling, we feliciteren haar, maar we willen wel weten hoe dit juridisch zit. Opvallend, linkse en rechtse partijen reageerden mild. Links benadrukte dat liefde een privézaak is en dat de monarchie zich moet moderniseren. Rechts wies op stabiliteit en traditie, maar wilde niet het risico lopen heel Nederland tegen zich te krijgen. Een enkele populistische partij probeerde nog te suggereren dat geheime huwelijken niet thuis horen in een democratie. Maar de publieke opinie sloeg dit vrijwel meteen neer. Volgens Haagse bronnen ontstond een weerstorm. Juristen moesten dagenlang advies uitbrengen. Communicatieteams werden gedwongen tot crisismodus. Diplomatieke afdelingen moesten buitenlandse leiders informeren. Veiligheidsdiensten moesten de partner volledig integreren in beveiligingsplannen. Voor het eerst in decennia werd niet alleen de monarchie, maar het volledige staatsapparaat verrast door een beslissing van de prinses van Oranje. Peilingen uitgevoerd in de 48 uur na de aankondiging toonden iets verrassends. 82% van de Nederlanders stond achter haar beslissing. 71% vond dat de monarchie moderner moet worden. 64% vond het huwelijk moedig en menselijk. En dat is het sleutelwoord, menselijk. Veel burgers zeiden hetzelfde. Eindelijk laat een lid van het koningshuis zien dat ook zich gewoon mens is. Op social media explodeerde de ondersteuning. #Team Amalia, #liefde boven traditie, #onze koningin. Voor een generatie die individualiteit, vrijheid en zelfbeschikking centraal stelt, wordt Amalia plotseling een culturele icoon. In tegenstelling tot de verwachting vertoonde ook de oudere generatie veel begrip. Reden. Men ziet in haar huwelijk geen rebellie, maar volwassenheid. Zij is 22. Op haar leeftijd waren velen van ons al getrouwd. Laat het kind toch leven, schreef een oudere vrouw uit Groningen in een ingezonden brief. Wereldwijd trok het nieuws enorme aandacht. België en Luxemburg, die landen feliciteerden haar onmiddellijk. De Benelux-monarchieën beschouwen elkaar bijna als familie. Het Verenigd Koninkrijk. De Britse pers was verdeeld. Sommige tabloids spreken van een royal shock of European proportions. Serious media zeggen het als een teken dat monarchieën snel evolueren. Scandinavië.
Denemarken, Zweden en Noorwegen verwelkomden de moderniteit van de stap. Spanje en Monaco. Zij gaven voorzichtig commentaar. Deze landen zijn traditionele en maken zich zorgen over precedenten. De Verenigde Staten. Amerikaans talkshows noemden haar the most relatable princess in Europe. Vanaf het moment dat de waarheid bekend was, begonnen de grootste uitdagingen pas echt. De partner moest plotseling worden voorbereid op een publieke rol. Beveiligingsteams moesten zich in hele leven in kaart brengen. Zijn familie kwam onder mediadruk te staan. Hun relatie werd geanalyseerd in talkshows, documentaires, artikelen, podcasts. De partner, hoe past hij zich aan? Bronnen melden dat hij geen publiek toespraken zal geven. Geen officieel titel zal hij aannemen. Geen deel wil uitmaken van staatszaken. Zijn kunstpraktijk wil voortzetten. Dat laatste veroorzaakte debat. Mag de partner van een toekomstige koningin commerciële activiteiten uitvoeren? De juristen zijn verdeeld, maar de bevolking lijkt er nauwelijks om te geven. Een nieuw soort monarchie. Amalia's huwelijk markeert het einde van een tijdperk waarin koningin en koninginnen onbereikbare figuren waren die uitsluiten volgens protocol leefden. Zij vertegenwoordigt authenticiteit, individualiteit, emotioneel en vooral menselijkheid boven traditie. Zal ze populairder worden dan koning Willem-Alexander? Veel analisten denken van wel. Ze spreekt een jongere generatie aan en symboliseert moderniteit voor ouderen. Een zeldzame combinatie. Wat als de politiek dit huwelijk toch wil blokkeren? Dat scenario lijkt onwaarschijnlijk. Maar mocht het gebeuren, dan is er nog de grootste kracht die haar beschermt, de publieke opinie. Een monarchie kan alleen bestaan bij gratie van steun van het volk. En haar populariteit is op dit moment historisch hoog. Met haar huwelijk schrijft Amalia niet alleen geschiedenis. Ze dwingt Nederland ook om opnieuw na te denken over de rol van liefde in politieke structuren, de verhouding tussen individu en institutie, de balans tussen privacy en transparantie, en de vraag of monarchieën moeten evolueren of verdwijnen. Wat haar verhaal krachtig maakt, is niet dat ze buiten protocollen trad, maar dat ze dat bewust en verantwoordelijk deed. Ze koos niet voor chaos, maar voor autonomie. Niet voor rebellie, maar voor eerlijkheid. Niet voor confrontatie, maar voor liefde. Slotwoord van dit drieluik. Het huwelijk van Catharina-Amalia op 22-jarige leeftijd heeft niet alleen haar leven veranderd, maar ook dat van heel Nederland. Ze heeft laten zien dat zelfs in een instituut dat gebouwd is op traditie, liefde een revolutionaire kracht kan zijn. En misschien heeft ze de blauwdruk getekend voor hoe een moderne koningin eruit ziet. Onafhankelijk, transparant, zelfstandig, met een hart dat luider spreekt dan elk protocol. In de nasleep van haar onthulling staat Nederland op een kruispunt dat even onverwacht als historisch voelt. Wat begon als een fluistering in de wandelgangen van het paleis, groeide uit tot een nationale discussie, en uit in de leek tot een collectief moment van herkenning. Zelfs achter de muren van macht klopt een menselijk hart. Catharina-Amalia heeft, misschien zonder dat ze het zelf volledig doorhad, een spiegel voorgehouden aan een samenleving die vaak vergeet dat royalty geen marionetten zijn van traditie, maar individuen met verlangens, twijfels en dromen. Haar beslissing om op 22-jarige leeftijd te trouwen met iemand die buiten het traditionele verwachtingspatroon valt, getuigt van een moed die verder reikt dan institutionele protocollen. Het is de moed van een jonge vrouw die weigert zichzelf in de leveren om een rol te spelen die aan deren voor haar schreven. En misschien is dat precies wat Nederland nu nodig had. Een koninklijke figuur die niet langer symbool staat voor afstand en onaantastbaarheid, maar voor eerlijkheid, kwetsbaarheid en eigenheid. Haar huwelijk is niet het einde van een geheim, maar het begin van een nieuw verhaal. Een verhaal waarin ze niet alleen de troonopvolger is, maar ook een stem van haar generatie. Iemand die laat zien dat plicht en liefde niet in conflict hoeven staan, zolang men bereid is de prijs van integriteit te betalen. Het koninklijk huis is veranderd en daarmee ook het beeld dat het land erven heeft. Waar sommigen vreesden voor chaos, kwam er juist helderheid. Waar men sprak over risico's, groeide een gevoel van verbondenheid. En waar critici voorspelden dat dit huwelijk de monarchie zou verzwakken, blijkt het tegenovergestelde waar. De menselijkheid die Amalia toont, maakt haar geloofwaardiger dan 100 officiële toespraken uit zouden kunnen doen. We leven in een tijd waarin leiderschap opnieuw gedefinieerd moet worden, niet door macht, maar door authenticiteit. En in dat licht is haar keuze geen overtreding van traditie, maar een briljant voorbeeld van hoe traditie zich kan aanpassen zonder zijn ziel te verliezen. De toekomst zal onvermijdelijk nieuwe uitdagingen brengen. Er zullen momenten komen waarop haar huwelijk onder een vergrootglas wordt gelegd. Er zullen periodes zijn waarin politiek en publieke opinie botsen. Maar als een ding duidelijk is geworden, dan is het dat Amalia is uitgegroeid tot een vrouw die haar eigen pad kiest, en dat ze dat pad met vastberadenheid en waardigheid zal blijven bewandelen. De geschiedenis zal op deze periode terugkijken als het moment waarop de monarchie niet werd herschreven door academici of politici, maar door de simpele, onweerstaanbare waarheid van de liefde.
Het is moeilijk voor te stellen dat deze jonge vrouw, die jarenlang in stilte liefde met een geheim dat te groot was om te dragen, nu het symbool is geworden van vernieuwing en hoop. Maar zo is het gegaan. En precies daarom raakt dit verhaal miljoenen mensen. Het is het bewijs dat soms de meest onverwachte keuzes, de keuzes die tegen alle verwachtingen ingaan, juist de keuzes zijn die in land en zijn cultuur vooruit helpen. Dat de toekomst van het koningshuis niet leidt in perfectie, maar in oprechtheid. Niet in pracht en praal, maar in de durf om mens te blijven. En daarmee sluiten we dit drieluik af, niet met één punt, maar met één komma. Want het verhaal van Amalia is nog maar net begonnen. Haar huwelijk zal de komende jaren opnieuw vorm krijgen in de ogen van het publiek, van de politiek en van de wereld. Hoe dat verhaal zich verder ontwikkelt, blijft een open vraag, maar een ding staat nu al vast. Nederland kijkt niet langer naar een prinses die leeft volgens regels die ouder zijn dan zichzelf. Nederland kijkt naar een toekomstige koningin die kiest voor waarheid boven uiterlijk vertoon, en dat maakt haar misschien wel de meest moderne monarch die Europa in decennia heeft gezien. Beste kijker, als dit verhaal je heeft geraakt, als je de diepgang, de analyse en de menselijke blik die we hier bieden waardeert, dan wil ik je vragen om een klein gebaar dat voor ons een enorm verschil maakt. Abonneer je op ons kanaal. Met één klik steun je niet alleen ons werk, maar helpt je ons ook om nog meer diepgaande reportages, actuele analyses en exclusieve verhalen te brengen zoals deze. Geef deze video een like als je genoten hebt van de vertelstijl of je het nieuws hebt geleerd. Laat een reactie achter. Wat vind je van Amalia's gedurfde keuze? Denk je dat dit de monarchie sterker maakt? Of zie je risico's die nog niet besproken zijn? Uw mening is belangrijk en we lezen elke reactie met aandacht. Druk op het bellykoen om geen enkele nieuwe aflevering te missen. We brengen elke week nieuwe verhalen, onthullingen en analyses die je nergens anders vindt. Door je steun kunnen we blijven groeien, blijven onderzoeken en blijven vertellen. Samen bouwen we aan een gemeenschap van kijkers die waarde hechten aan eerlijke journalistiek, scherpe inzichten en pakkende narratieven. Bedankt dat je hebt gekeken, bedankt dat je hebt gelezen en vooral bedankt voor je vertrouwen. Tot de volgende reportage. En vergeet niet, de geschiedenis leeft en we vertellen haar verder.